Deze presentatie gaat over de elektromotor. Een elektromotor, even een voorbeeldje. Kijk, dit is een elektromotor. Maar ja, hier zie je weinig aan. Een leuker voorbeeldje van een elektromotor is dit. Zelf gemaakt. En dan zie je ook meteen wat er allemaal eigenlijk in zit. Je hebt hier een spoel. Je hebt een magneet. En door de spoel wordt dan een stroom gestuurd. En dan krijg je dus een stroom en een magneetveld. Dan krijg je dus de Lorentzkracht. En die laat een motor draaien. We gaan eens nader een elektromotor bekijken. En we beginnen met één winding. Dus niet een complete spoel, maar één winding. Kijk hier, één winding. Ja, er zit een spanningsbron op aangesloten, dus er loopt een stroom doorheen. En ik heb een noord- en zuidpool, dus ik heb een magneetveld, stroom en magneetveld, Lorentzkracht. Eerst eventjes op het stukje PQ. Nou, we pakken PQ er eventjes uit. Zo. En ga voor jezelf eens na welke richting heeft de Lorentzkracht op PQ. Ja, eventjes zelf doen. Kijk weer eventjes of je het goed hebt. Oké. Je kijkt eerst naar het magneetveld. Het magneetveld van noord naar zuid, dus die heeft deze richting. Als ik dat in de tekening zet, ja, dan krijg ik dus dat voor mijn richting van B. Nou, dat is één. Gaan we kijken naar de stroomsterkte. Ja, de richting van de stroomsterkte. Nou, een spanningsbron, het grootste pijltje, of pijltje, grootste streepje is de pluspool. Dus, en de stroom gaat altijd van plus naar min, oftewel, dit is hier zo de stroomrichting. Ja, van P naar Q, Q naar R, en van R naar S. Ook dit eventjes in de tekening zetten. Kijk, daar hebben we de stroomsterkte. En nu moet je de richting van de Lorentzkracht bepalen met Lorentzkracht, dus linkerhandregel. Ja, je pakt de linkerhandregel. Je zorgt ervoor dat B in je hand komt. En dan de vingers richting I. En dan krijg je dus dat de Lorentzkracht naar achteren toe is gericht. Ja. En als je dat eventjes weer vertaalt naar de situatie hier. Ja, dan zie je dus dat de kracht hier naar beneden is gericht. Dus hij wil PQ naar beneden trekken. Oké, dat is PQ. We gaan nu eventjes naar een andere windingsdeel pakken, namelijk naar RS. Ja, wat is daar het verschil tussen PQ en RS? Nou, magneetveld niet. Ja, magneetveld is nog steeds die kant op gericht, dus hoppakee, die kant op. Maar de stroomsterkte is natuurlijk anders. Die gaat van R naar S. En die is dus in mijn tekening naar beneden gericht. Oftewel, linkerhandregel, Lorentzkracht, is nu naar je toe gericht. En dat betekent dus dat in de tekening de Lorentzkracht hier, ja, die is dus dan omhoog gericht hier. En dan zie je dus wat er gebeurt. Hier trekt je naar beneden toe. Hier trekt je omhoog toe. Dus hij wil hem laten draaien. Dan moeten we nog wel even kijken wat natuurlijk op het andere deel van de winding gebeurt. En dat is precies RQ. Ja, we hebben RQ. Nou, en als je daar bekijkt, dan zie je meteen wat er mis is. Namelijk, B die is in dezelfde richting als RQ. Dus je gaat die kant op. En de stroomsterkte die is weliswaar niet in dezelfde richting, maar wel op dezelfde werklijn. Oftewel, I ja, die zit in het verlengde van B. En dat betekent dus dat de Lorentzkracht 0 is. Maar ze staan totaal niet loodrecht op elkaar. Op PS precies hetzelfde verhaal. Ja, ook daar. Je kunt eventueel de twee kleine stukjes apart nemen. Maar ook hier heb je geen Lorentzkracht. En je houdt dus twee krachten over. En die zal hem laten draaien. Je krijgt dus de Lorentzkracht op beide zijden. De Lorentzkracht kun je weer berekenen. Dat is B keer I keer L. De Lorentzkracht die zal hem dus laten draaien. Ja, met de klok mee. En je ziet dus dat ik hem nu een kwartslag heb laten draaien. En we kijken weer eventjes naar de Lorentzkracht zoals die nu staat. Ja, is die Lorentzkracht nog steeds aanwezig? Nou, we kijken eerst weer eventjes naar één zijde. We pakken dit keer eventjes RS. Ja, eventjes. Hoppadee, daar hebben we hem, RS. En hoe is nu hier het magneetveld? Hoe is hier
de stroomsterkte en hoe is de Lorentzkracht. Nou, eerst B. Nou, B is natuurlijk nog steeds van noord naar zuid. En als je dat zo tekent, kom je keurig weer die kant op. De stroomsterkte, ja, van plus naar min, gaat dus van R naar S. En doet de linkerhand weer helemaal weer. En je ziet dus dat er een Lorentzkracht nog wel is. Ja, en die is naar je toe. En als je dat dus dan kijkt in de tekening, dan zie je dus dat de Lorentzkracht omhoog trekt. En ja, dan zie je dus dat deze kracht hem eigenlijk niet meer wil laten draaien. Goed, we gaan even verder. Ja, we pakken nu eventjes zijde PQ. Ja, hier ook weer. B naar rechts toe. I van P naar Q. En dan krijg je dus een Lorentzkracht, linkerhandregel, en die gaat naar beneden toe. En dan zijn ze inderdaad weer tegengesteld, maar ze laten het niet draaien. De andere zijden zijn ze daar weer nul. Even kijken. PQ hebben we gehad, dus nu QR. Het magneetveld, nee, die is nu niet natuurlijk in de richting van de stroomsterkte. Sterker nog, ja, de stroomsterkte staat er loodrecht op. Oftewel, ik heb hier wel een Lorentzkracht op die zijde waar ik zo net dus geen Lorentzkracht op had. En nu met de linkerhandregel krijg ik dus dat de Lorentzkracht, ja, naar je af gericht is. Maar wat is er aan de hand met PS? Ja, PS, daar is daar. En daar kan ik precies hetzelfde doen. En die zal dus een kracht de andere kant op hebben. Ja, je ziet het hier getekend. Hè? Ik doe het niet apart weer. Ja, maar ik heb hier dus de krachten op deze twee stukjes. En die twee zullen dus deze opheffen. Oftewel, die en die twee heffen elkaar op. Die en die heffen elkaar op. Oftewel, dat ding zal blijven stilstaan. Dat is jammer, hè? Ja. Dus, hij draait niet door. Nou, we kijken eventjes natuurlijk niet naar één winding. Maar een elektromotor heeft heel veel windingen. Ja, dus ik heb hier een paar windingen natuurlijk extra gedaan. En in totaal krijg je dus dan dat de Lorentzkracht het aantal windingen is keer B keer I keer L. Dus niet alleen B keer I keer L, maar voor iedere winding, hè, mag je dat bij elkaar optellen. Nu de elektromotor. Waarom blijft de elektromotor wel draaien? Terwijl we ze net hebben gezien van, ja, na kwartslag heffen alle krachten elkaar op. Dan heb je als volgt, ik heb hier weer de spoel, ja, en hier mijn spanningsbron. En je ziet dus inderdaad dat er een stroomsterkte zo loopt. En hop, hè, dit is de Noordpool, Zuidpool, en je kunt precies zien dat dan een Lorentzkracht die kant op is en een Lorentzkracht die kant op is, dat je hem laat draaien. We laten hem een klein stukje draaien. Ja, en je ziet, er gebeurt nog steeds precies wat we willen. Ja, de Lorentzkracht is er nog steeds en die laat hem nog steeds draaien. Let wel op, hè, hij wordt wel iedere keer een beetje minder effectief, want er staat niet meer echt haaks op de cirkelbeweging. Dat zou eigenlijk wel het mooiste zijn. Dan, na kwartslag, dan staat hij, nou staat hij stil, de Lorentzkrachten die zullen elkaar opheffen. Maar, en dat is mooi met een elektromotor. Kijk, dit stukje hier, dat draait mee. En hier in het midden, dat is een isolatiestukje. Dat betekent dus dat de spanningsbron, ja, die gaat hier zo via een schuifcontact, maakt hij er contact mee. Op dit moment zit hij even op een stukje, nou, noem maar plastic. Dus er loopt geen stroom. Er loopt geen stroom, betekent dus dat hier ook geen stroom loopt. Oftewel, de Lorentzkracht is verdwenen. Maar hij draait van tevoren en door de massa van de spoel zal hij een klein stukje verder draaien. En een klein stukje verder draaien, dan komt hij hier en dan zie je wat er gebeurt. Ja, de pluspool, die eerst op dit stukje zat, zit nu op het andere stukje. En dat betekent dus dat de stroom, die nog steeds van plus naar min loopt, maar die gaat dus hier nu in de spoel de andere kant op lopen. Omdat hij dus hier met de andere kant verbinding maakt. En dat betekent dus, de stroomrichting draait om, betekent dat de Lorentzkracht ook omdraait, oftewel die Lorentzkracht die zal hem verder laten draaien.
En zo zal ik dus constant door blijven draaien. Even een paar dingetjes die je nog wel moet weten. Dat draaigeval, hè, dat schuifje daar, dat wordt een collector genoemd. En die schuifcontactjes boven en onder, dat zijn nu de koolborstels. Wie zegt wel van, heb je gehoord bij elektromotoren dat de koolborstels versleten zijn of ingebrand zijn? Nou, dit zijn de koolborstels, dat zijn dus de glijcontacten waarmee dus de spanningsbron contact maakt met de spoel. Goed, nou eventjes laten zien hoe het in zijn werk gaat. Kijk, hier draait keurig, ja, en zie dus goed om. Hè, zo nu en dan onderbreekt de collector de stroom en daarna wordt de stroom de andere kant opgedraaid en zo draait hij keurig iedere keer zijn rondjes in dezelfde richting. Sluiten we even af met de elektromotor waar alles mee begonnen is. Kan zo'n ding ook echt draaien? Nou, zeker wel. Let maar eens op. Kijk, hier is hij. Ja, en hoe maak je zo'n ding? Nou, als volgt. Ja, je pakt dus die spoel. En let op, dit is een heel apart. Aan de ene kant is het gewoon een draadje. Aan de andere kant is het een draadje waar maar voor de helft geleiding is. Ja, dus hij glijdt nu niet. En nu een klein stukje. En iedere keer, na een halve slag, stopt hij met glijden. Hij moet dus een halve slag doorgaan. En daarna krijgt hij pas weer stroom. Ja, je moet zelf maar eens op YouTube kijken hoe dit precies in zijn werk gaat. Maar met een beetje knutselplezier kun je een eigen elektromotor maken. En dit was het weer. Tot ziens.